Bro, Jason, alright. Wat zeg je aan, bro? Bro, die man, boy. Ja bro, maar ik wil iets vragen, maar ook altijd wanneer we voor jou zien als Sweet Zion. Ah, Ah, we gaan aan. ik weet dat het is, man. Wat is die Automeningitis. Hier, mijn bro, nee, ik heb nooit van haar gehoord, mijn bro. Mijn broer, Bro, wat is hij, bro? Nee. dat is een disease, man, sinds ze kan het niet Wat zeg op je? Automeningitis. Follow nummer. Ik ken hij achter mijn jij weet aan. Ken hij goed is. Follow nummer. Wat zei? Bro, waar zijn nog gekomen? Follow nummer. Wacht. Waar we nou zijn nog gekomen? Ah? Waar we nou? Ah? Ja, Ami. Hij ziet de follow nummer. Ik ken hij dan. Ik ken hij dan. Wow, schoon. Hoe zit ze elkaar vullen noemen? Mijn broer. Mijn broer, je is niks noemen wat folie is. Mijn broer. Weet me, bro. Waar is hij vullen noemen? Wat is follow nummer? Vraag over mijn volle Van de nummer. push-up. Zij is wakker vandaag nou. Zij is wakker vandaag. Zij is wakker. Hoe slaat ze vandaag? Ik lijk zij. Wat is hij? Wakker. Wat is hij? Die man. Zij is dood, die coach. Follow nummer. Als die enigste woorden wat ik kan spelen, man. Noko, ik heb nog een vraag. Hoe oud is staan die shoe? Hoe kan hij die zo, bro? Als je een Nike Jordan Kan je nog een dood zeker voor jullie? Nou, het is voorzet. Ik denk is youngboy. Big Ik denk is youngboy. Zijn voorzet, mijn bro. Zijn voorzet. Zijn voorzet. Speel over mijn voorzet. Ja, Speel over mijn voorzet. Kijk aan. Kijk aan. Yo, Al je vrienden is tussen jou nou. F-O, Follow nummer. C-I. Follow nummer. Dat niet zo gelijk. Follow Kijk hoe dat zei. Follow nummer. Ja, hoe is Gelijk, dat? hè? Jullie Follow snappen, nummer. maar ik ga nooit zo. Mijn broer, ze willen vullen noemen. Ga naar huis.